nepnieuws. Ja. Dat is geen echt nieuws. Dat ken ik alleen via Facebook hoaxmeldingen of zo. Ik vermoed dat het van de speld is. Ik denk dat die echt is en die is nep. Meneer Baudet, die ziet overal spoken. Zo snel bent u eigenlijk dus beïnvloedbaar. You are fake news. Is ons nieuws nog wel betrouwbaar? Kunnen we nog wel geloven wat we lezen en wat we zien? En hebben we in ons land last van nepnieuws? Het begrip nepnieuws hoor je sinds een jaar steeds vaker voorbij komen. Nieuwsberichten, voornamelijk op het internet, die onjuiste informatie bevatten of bewust bedoeld zijn om iemands mening te beïnvloeden. Nepnieuws, wat betekent dat nou precies? Nepnieuws, ja, dat is nieuws wat nep is, hè, wat dus niet waar is. Ja. Dat het erg in de picture staat nu, hè, wat iedereen het erover heeft. Dat het met name verspreid wordt door Rusland, denkt men. Ik weet het niet. Helemaal geen idee. Nee. Geen idee. Nepnieuws ken ik alleen via Facebook hoaxmeldingen of zo. Wat weet u van het begrip nepnieuws? Ja, dat weet ik niet. Nepnieuws? Ja. Dat is geen echt nieuws. Dat klopt. Nepnieuws? Ja. Ja, daar moeten ze mee ophouden met nepnieuws natuurlijk, want dat slaat helemaal nergens op. Wat u weet van het begrip nepnieuws? Nee, daar snap ik niks van. Daar snapt u niks van? Nee. Ik weet er helemaal niks van, eerlijk gezegd. Niks. Heb je er nooit van gehoord? Nepnieuws, ja, dat kom je heel vaak tegen. Het is nieuws dat bedacht wordt en dat over het internet verspreid wordt. Ik heb niks in nieuws. Wat weet u van het begrip nepnieuws? Helemaal niks. Helemaal niks? Helemaal niks. Oké. Sinds april vorig jaar staat dit woord in de Vandalen en wordt het omschreven als veelal suggestief nieuws dat niet berust op feiten, maar ontsproten is aan iemands fantasie, met name bedoeld om de publieke opinie te beïnvloeden. Maar hoe onderscheid je nepnieuws nu eigenlijk van echt nieuws? Als je bijvoorbeeld een mailtje krijgt van de Rabobank, waar ik dan bij zit, dan lijkt het echt. En dan ga je het controleren en dan blijkt het toch de bank niet te zijn. En waarom kunt u herkennen of het echt of nepnieuws is? Dan ga je het navragen bij degene die het waarover moet gaan. Ja, ligt eraan. Moet je het eigenlijk zien? Nou ja, je kent het verhaal uit Amerika wel van meneer Trump. Mm-hmm. Dus die gooit het al gewoon op de Twitter dat dit of links of rechts al nepnieuws is. Dus, maar ik moet eerlijk zeggen, ik hou me er eigenlijk niet zo mee bezig. Het zal allemaal wel. Hoe kunt u zien of het echt of nepnieuws is? Ik denk dat je dat niet kunt zien. Helemaal? Nee, dat is maar het spam. Dus dat komt in één keer op je af en als je niet goed oplaat, dan krijg je de grootste problemen. Je kunt kijken naar waar het vandaan komt. En nou, een beetje logische inzicht, is het geloofwaardig of niet? Waarom kunt u dat zelf herkennen? Soms kun je dat niet herkennen. Dat ligt eraan, dat kun je pas horen als je de achtergronden van iets weet. Dan kun je ontdekken dat het nepnieuws is. Maar ja, als je op internet kijkt, zie je zoveel berichten langskomen waarvan je denkt van, is dat nou waar? Is dat nou niet waar? Er wordt nu vanuit verschillende kanten voorgesteld om mediawijsheid in te voeren als schoolvak. Hier leren studenten dan om nepnieuws zo goed mogelijk te onderscheiden van echt nieuws. Wat vinden we hier eigenlijk van en hoe zou zo'n les moeten worden vormgegeven? Ja, vind ik heel slim. Ja, leerlingen geloven alles wat ze tegenkomen. En in het algemeen kunnen ze niet echt goed onderscheiden wat goede bronnen zijn en wat niet. Ja, dat vind ik een heel goed idee. Ik denk dat kinderen er helemaal niet bij nadenken wat er allemaal kan gebeuren. Mm-hmm. Als je de fout maakt om daarin te trappen natuurlijk. Dus. En hoe zou je vinden dat zo'n les eruit moet komen te zien? Dat is een goede vraag. Ik zou zeggen, geef ze voorbeelden. Laat ze bijvoorbeeld 4 nieuwsstukken zien en eruit laten kiezen welke nepnieuws is en welke niet. Ja, ze moeten het natuurlijk op een kinderlijke manier natuurlijk eerst brengen. Mm-hmm. Niet gelijk in één keer, maar langzaam opbouwen. Ja, zou jij me dat kunnen vertellen? Ja, daarom ben ik hier, ik vraag het er nu. Nee, dat... Geen idee. Geen idee eigenlijk, eerlijk gezegd. Nou, misschien is het wel verstandig, ja, want dan ben je er toch veel meer mee bezig als dat misschien een doorsnee Nederlander, want op een gegeven moment gaat het wel langs je heen. Hè. Je hebt al zoveel gehoord, gezien en op televisie, dan trekt dat de aandacht niet meer. Maar misschien als we er op school al mee bezig zijn, dat het fenomeen van nepnieuws op een gegeven moment ook weer verdwijnt.
Hopelijk. Laten we eens kijken of we in Nijmegen een beetje op onze hoede zijn als het op nepnieuws aankomt. Ik heb 2 nieuwsberichten bij me met de vraag of het echt nieuws of nepnieuws is. Om te onderzoeken of men wel scherp genoeg is, hebben we een echt nieuwsbericht zo vormgegeven dat het lijkt alsof het van de satirische website De Speld komt. En een nepnieuwsbericht hebben we de vormgeving van nu.nl gegeven. Oké, even kijken hoor. Weet ik niet. Op campagne Proefentunk, weer raken en snaren de samenleving. Wat een beetje om de bron, het plaatje, de titel. Ja, oké, hij is van Denk, dat weet ik. Thierry Baudet, Forum Potentie. Tegenstanders maken mij bedacht door mij letterlijk te citeren. Nou, ik denk dat het allebei nepnieuws is. Ja. Ik zou zeggen dat die nep is en die echt. Gewoon omdat dit nu.nl is. En De Speld staat volgens mij bekend omdat dit altijd nepnieuws is. Ik vermoed dat het van De Speld is. Ik weet niet zeker, maar... Echt is nep? Nep. Die is nep? Ja. En die is echt? Ga ik vanuit, ja. Ook als u de titel leest? Ik zou denken dat dit nep is. En waarom? Ja, ik weet het niet. De Speld, dat zegt me niks. Ik denk dat dit nepnieuws is. Dat van op campagne met Kusu van Denk. En op basis waarvan denkt u dat? Ja, omdat hij niet zo op campagne gaat momenteel. Dus volgens mij is dat echt nepnieuws. Of omdat het in De Speld staat. In De Speld, ja, dat zou wel kunnen. Denk, ja, we raken een snaar in de samenleving. Ja, een snaar. Welke snaar is dat? Baudet, dat is ook zo'n typisch mannetje. Wat allerlei figuren om zich heen verzamelt die de politiek niet waardig zijn in ieder geval. En als je goed kijkt naar de titel? Ja, daar zou ik niet direct iets uit kunnen halen. Dat zou allebei geloofwaardig kunnen zijn. Meneer Baudet die ziet overal spoken. Dus in dit geval ziet hij ook spoken. Ik denk niet dat op de waarheid berust. Want dat dus is zijn angst. Nee, ik denk dat dit wel een aardig waarheidsgehalte kan hebben. Maar meneer Baudet die zoekt altijd de schuldige ergens anders. Het is nooit zijn partij of hij. Of... We hebben gewoon alleen de websites verwisseld. Ach ja. Nou, zo snel bent u eigenlijk dus beïnvloedbaar. En dan ga jij mij even vertellen welke de goede is. Nou, net andersom. Oh, nou. Het zijn bestaande nieuwsberichten, alleen omgedraaid. De ene is inderdaad van De Speld en de andere is van nu.nl. Maar de berichten zijn... Nee, ik heb hier kijk, niet naar gekeken. De Speld geeft dus al wantrouwen. Dus... Ja. Ik denk dat die echt is en die is nep. Ja, u bent geslaagd voor de test. Ja. Dit was weer Wat zegt het volk voor deze week, dit keer vanuit Doekenburg. Like de video, deel met je vrienden en tot de volgende keer.